vertel u over het leven. Het leven is bijzonder. Het leven is apart. Het leven kent een einde. Het leven kent een start. Ooit word je geboren. En na jaren ga je dood. En wat er dan gebeurt verschilt. Per moslim, christen, jood. Want ga je dingen doen gewoon omdat je dat graag wilt? Of eet je dagen niet omdat geloof je honger stilt? Ik zie geen God. Ik zie geen wonder. Ik zie slechts mijn zijn. Ik zie wie ik ben, wie ik zal worden. En alleen ik voel mijn pijn. En wie daar anders over denkt, ik gun dat hem of haar. Maar maak geen keuzes voor mij. Want ik zie geen gevaar in veel ideeën, veel gedachten, veel religie in een land. Nee, ik zie liever tolerantie, acceptatie en verschillend zijn. Maar hand in hand. Ja, ik ben even klaar. En later, heel veel later, als wij er allemaal niet meer zijn, dan gaan we kijken wie gelijk had. De paus, de imam of de rabbijn. En tot die tijd mag een ieder leven, zoals hij of zij dat wil. Met liefde voor het raakvlak, maar respect voor het verschil. En als er dan een hemel is, waar je komt door goed gedrag, dan zal ik daar mijn plek wel vinden, vlak na mijn laatste dag. Kijk, ik zie er absoluut nog niet naar uit, maar ik denk er zo vaak aan waar de mens toch na zijn dood voor eeuwig heen zal gaan. Maar die angst voor het onbekende heeft heel veel waarde. Want het dwingt me te genieten van elke minuut op aarde. Mijn naam is Bob. Ik ben ongelovig. En ik ben 23 jaar. En het ware geluk, dat zit in jezelf. Geloof dat nou maar.